is wel vet de koning en hij is echt vet niks. En hij zegt, ik vind jou normaal vet lief. En dan zit hij vet slecht te praten. Ik ben ook normaal lief, maar geen Ja, ik zeg wel heel... Ja, ik zei van, hij is natuurlijk best wel goed voor ons geweest dat jij bij hem kon slapen en zo. Dus ja, dat is... Ik kan moeilijk iets slechts over hem zeggen, maar hij vindt wel van dat hij hier kon slapen toen hij zijn huis uit was. Hij is zijn huis uitgetrapt, hè? Omdat hij de huisbaas in elkaar had geslagen of zo. Ja, vast wel, maar in ieder geval moest hij zijn huis uit. Zijn moeder heeft een woonwagen voor hem gekocht op Sloterdijk. Dus, maar toen zei hij, ja, die moet ik bij mijn moeder slapen en dat is nooit zo'n goede actie. Kan ik niet anders sparen achter jou slapen? Nee hoor. Ja, gezellig. We hadden vannacht gezellig in een stringetje door het huis. Hoi, Kees! Dacht ik niet. Ik ga te lachen. Ik ga te lachen. Jij hebt veel recreatie vandaag, wat leuks? Oh, dus dat is wel lekker. Ik ben de hele dag verteld. Oh, jij gaat naar de kerk zo. Oei.